wat je hier ziet is een zeehond die gisteren is gevonden in Zeeland. Er is een al wat ouder dier. Je ziet dat het net heel diep door de huid heen is gegaan. En het volgende beeld is heel vervelend om naar te moeten kijken. Maar dit is uiteindelijk wat het dan veroorzaakt. En dat is iets wat we met z'n allen moeten zien te voorkomen. Heel tijd meer zeehoen rijdt je verstrikt in de netten van viskers. Alleen nog al deze weken spelen de treien on op de Waardeilaan. Bij zeehondencentrum Pieter Buren in Greenslaan weer ze botskrokken van de opvallende tanname. We hadden dus tot nota 12 zeehonden dit hier al, dus tot nota voen, die verstrikt zitten in visnetten. En het grootste deel daarvan komt van de Wadden. En voor man is dus echt nog even voen vanuit Vlieland. Dus het is vooral op de Waddeneilanden is het raak. We hebben al over hier onderzoek die naar verstrikte zeehoenden. En in die over hier hebben we al zien dat het al 3 keer zo vol is dan dat het wieën. Dus het lijkt alsof het steeds erger wordt, dit probleem. Het lijkt misschien dat er meer visnetten in het water binnen. Maar ja, misschien zien we nou ik sneller die zeehond die verstrikt binnen in die visnetten. Dus dat is een moeilijke vraag. Het is in ieder geval wel duidelijk dat dit probleem oplost moet worden. Ik is een zeehond vinden die verstrikt zit om zijn nek, om zijn hals of om de voorflippers. En dan had hij misschien een heel groot net bij zich. Maar het kan wel zijn dat als zeehondwachters het losknippen dat er geen verwonding zit. Dus dan ben we er mooi op die het bij. Maar het kan wel wezen dat als er hem al heel lang mij zich meesleept had, dat het echt zo'n jippe woen had makken. Van echt wel een paar centimeter dik. En dan kan het wel heel ernstig wezen. En dan is mijn krek, ben we er op die het bij dat hij net te volle inwendige schade had. Dan kunnen we ze nog, als het echt nodig is, in Pieterburen opknappen. Wat zou je hier nou aan kunnen doen? Ik denk, was zelf als particulier kist dan, is dat gewoon probeert misschien wat minder vis eten. Maar de kiststreek verzorgen dat is sowieso van minder plastic afvalzwaargers. Want het grootste deel is visnet, maar het is ook orending zoals ballonlint of frisbee of misschien zelfs t-shirt. Dus zolang het plastic maar net in zee terugkomt, gaan zeehonden en orendieren er geen les van. Ik denk uiteindelijk dat de viskers ik heel veel een kind van. En misschien is het een idee om elkaar te helpen daarin. Want het is misschien zo'n groot probleem dat de viskers ook net precies weten wat ze moeten doen of net. De meeste zeehonden die verstrikt ben raakt, die worden gevonden door zeehondenwachters. Maar je kan er ook als particulier tegenaan lopen. Wat moet je dan doen? Nou ja, dan is het alsnog belangrijk om afstand te houden. Dus die 30 meter afstand. Zodat die zeehond net te veel stress juist. Dan bel je het uurs. Dus dat kan. Of IFJOW, dat is het algemene noodnummer van dieren. En dan komt er een zeehondenwachter die komt daarheen om de hulp te verlenen.